Yo mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan wij weer iets leuks doen, want vandaag is het weer tijd voor Tom. Maar vandaag gaat hij niet de stad redden. Vandaag gaat hij ook niet zijn goud terugnemen, maar vandaag gaat hij gewoon even vakantie nemen. Ik heb namelijk, de vakantie is dus begonnen. En voor Tom natuurlijk ook. Dus daar hoort een reisje bij naar Hawaii op de jetski. Let's go jongens. Oh, we moeten racen tegen iemand anders. Oké. Ik hoop dat ik ga winnen. Dat is wel goed hoor. Moet ik eerlijk zeggen. Maar dat ben ik ook. Oh, ik ga winnen denk ik. Ik ga winnen. Jongens, ik ga... Ja, ik ben gewonnen. Oh, ik heb een doos. Of een kist. Unlock. Zit erin. Wat zit erin jongens? Spam het in de comments. Spam in de comments wat erin zit. Munten. Oké. Nog iets. Oh, diamonds. En een nieuwe jetski kaart. Oké, cool. Zal een nieuwe soort jetski zijn? Selected of upgrade? Oeh ja, je moet je jetski beter maken. Laten we gewoon beginnen met het volgende spelletje. En nu moeten we tegen 3. Spam de comments. Zeg ja als ik ga verliezen. Zeg nee als ik ga winnen. Ik weet dat normaal. Ik weet dat het raar is. Maar ja. Nee als ik ga winnen. Ja als ik ga verliezen. In de comments. Oké, ik denk dat we het tweede gaan worden. Of toch niet, we gaan eerst worden. Ja, we gaan weer tegen 3 mensen jongens. Vergeet natuurlijk ook Ben zijn kanaal niet te checken. Even reclame, laat ik het even afzetten. Vergeet zeker Ben zijn kanaal niet te checken. Er komen veel leuke video's aan. En vergeet ook niet te abonneren en te liken op mijn kanaal. Laten we voortgaan. We staan 90ste van de wereld. Dat geloof ik totaal niet, maar... Oh, sorry. Dat is niet de bedoeling. Ik geloof totaal niet dat we eerste van 90ste van de wereld staan. Kan eigenlijk niet, want ik denk dat het spel toch wel al meer dan 90 spelers heeft. Ja. Die voor mij doet het wel echt goed hoor. Als jullie hem kunnen zien daar in de verte. Oh, ik ben af. Ik ben gebotst. Ja, ik ben 1 plaats gezakt. Wel, neer. Ik ga een kist openen. Spam in de comments wat erin zit. Ik denk sowieso munten. Ja. Wat? Ik heb een nieuwe jetski. Nee. Ja, deze is goed. Oh, het is weer reclame. Ik ga niet sponsoren in deze video. Dus daarom skip ik ze altijd. Ja, kom, laten we iets kopen. Voilà. Wat hebben we erbij gebouwd? Een strandhuisje. Heel cool. Maar wat ook heel cool is dat er een nieuwe jetski wedstrijd is. En let's go. Gaan we proberen te winnen. Gaan we proberen. Weet je wat ik ook wel eens wil doen? Minecraft spelen. Ik heb ook een hele leuke server.
Met van alle werelden. Ik ga van alles onderzoeken. Ik ga slowen nu, hè. Maar ik denk toch dat ik nog eerst sta. Oké. Ik moet heel voorzichtig zijn. Maar daar is de finish. Ik weet niet of ik als eerste aankom. Kom ik als eerste aan? Ja, ik ben eerste. Dan waren die anderen toch wel heel veel achter. Hè? Laten we even nog een kist openmaken. Weer reclame. Die kist is voor straks. En die zijn weer. Ik ben gestegen naar het nummer 81. Nummer 81. Oké. Unlock. We gaan even skippen. Nee, ik heb niet genoeg diamond. Wat is er, Tom? Wat is de vraag? Nee, ik ga dat niet. Ik ga niks kopen in het spelletje. Ik ga wel verder racen. En dat is dus wat we nu gaan doen. 3, 2, 1, start! Oké, ik zit met 2 Angela's. Wat? Wat doet die ene Angela? Die heeft een parachute. Dat heb ik niet. Oké, we gaan naar onze schansen. Hier zo weer over de schans. Dan gaan we die Angela eraf proberen te spelen. Aan de kant, Angela. Oké, ik sta dus nu aan de leiding en we gaan nu over de schans. Tussendoor. Over de dingen. En daar is Angela weer, hè. Nee, Angela. Nee. Nee. Op het laatste moment Angela gewoon van, ik ga voorbij steken. En dat is dan dus gelukt. Weer reclame. Dat wil ik niet. Wil ik voorkomen in mijn video's. En nu sta ik in het 74ste, omdat ik tweede ben geworden. Oké. Laten we gewoon nog eens een wedstrijdje doen. Oké, we gaan al direct tegen de grond. Dat is niet de bedoeling. Wow, wat is dit? Aquapark. We gaan niet tussen. Ik sta helemaal laatst dus. Even de camera goed zetten. Oh, ik ben af. We zijn al 8 minuten bezig. Mag voor mij ietsje langer duren. Maar ik wil ook nog een Minecraft video maken. Dus voor jullie. Ik denk dat het ook wel eens leuk is. Nou. Vergeet ook zeker niet te abonneren en te liken op deze video. Op deze video kan je niet abonneren. Hè. Op het kanaal abonneren en liken op deze video. Bedankt als je dat gedaan hebt. En trouwens, ik heb nog helemaal geen like challenge gedaan. Dat moet ik wel nog even doen. Oké, ik heb de like challenge bedacht. Like precies als ik in mijn hand, als ik afga. Ja, like precies als ik afga. Ik ga nog niet af. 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 Oh. Ik ben nog steeds niet af hoor. Nog steeds niet af. En ik ben af. Ik ben derde. Heb je geliked? Bedankt om te liken. En nee, geen sponsoring in deze video. We zijn weer. Oeh, ik ben een beetje gezakt. Is niet erg, is niet erg. We zijn 10 minuten. Ik doe nog 1 keer.
En dan gaan we die video afsluiten. Ik hoop dat jullie zo'n soort gamevideo's wel leuk vinden. Ook al is het beeld niet 100%. Jullie kunnen het toch wel zien. Ik speel het spel voor de eerste keer. Wow, ik vlieg. Ik speel dit spel eigenlijk voor de eerste keer, dus ja, daarom kan het zijn dat ik er niet zo enorm goed in ben. Maar nu sta ik momenteel wel eerste. Dat is dan wel iets. Wow. De watergroep gaat wel dit meer een beetje moeten schoonmaken. Hier liggen allemaal munten in. Ik weet niet waarom je geld in water zal worden smeten, maar we zijn tweede. Oké. Zilver om mee af te sluiten van deze video. Even wegreclame. Maar ja, vond je deze video nu leuk? Vond je deze video nu leuk? Doe dan een like. En om mij een plezier te doen, abonneer dan even op mijn kanaal. Natuurlijk, Ben zou het ook gewaardeerd vinden als je op die abonneerknop van hem drukt. Maar vergeet natuurlijk ook niet op mij te abonneren, want mijn video's wil je ook zeker niet missen. En ja, de volgende video wordt een Minecraft video. Dus tot de volgende video. Ciao kus!